Hallo, mijn naam is Ricardo en ik heb net het e-mailtje binnengekregen over de International Translation Day en ik wil er wel aan bijdragen, zoals het gevraagd wordt, raise awareness about their importance. Het belang van ondertitels en het daarmee voor een wijder globaal publiek, wereldpubliek, zeg maar belangrijke documentaires of berichten of whatsoever beschikbaar te maken. Ik denk dat dat heel belangrijk is. En toen zag ik dat het ook op video kon, dus ik dacht, wat beter dan een video in het Nederlands en dan subtitled in het Engels. Want ik denk dat onder andere de distributie van talen zoveel mogelijk gehandhaafd moet blijven. En dat iedereen eigenlijk altijd in zijn oorspronkelijke taal moet beginnen en van daaruit desnoods ondertitelen. Even mijn verhaal, mijn persoonlijke verhaal. Ik ben geboren in Italië, in Milaan. Mijn vader is Italiaans. Maar ik ben opgegroeid in Nederland vanaf mijn 4e. Mijn moeder is Nederlands, ook al is ze in Indonesië geboren. En ik heb dus in feite vanaf mijn vroegste jeugd het privilege gehad om te moeten gaan met meer dan één taal. Het is verrijkend, je leert ervan, andere talen, andere culturen. Met daarbij nog eens wat we hier in Nederland hebben, dat je dan ook nog eens op school de 3 andere grote talen krijgt die ons omringen. Dus Duits, Frans, Engels. En daarbij hebben we dus het voordeel, nog een privilege, dat hier in Nederland, net als in de Scandinavische landen en in Portugal, dat alles wat op tv of op film komt, dat dus ondertiteld wordt, zodat je die andere taal kan horen. Niet zoals in andere landen waar nagesynchroniseerd wordt, waardoor je de rijkdom van de originele taal kwijtraakt. Alleen al door de taal leer je de andere cultuur op een bepaalde manier kennen. En dat raak je kwijt bij nagesynchroniseerd. Daar zie ik een hele belangrijke rol van ondertiteling. Niet nagesynchroniseerd zoals de meeste grote landen dat wel doen, zeg maar de grote potenties van Europa, gewoon Frankrijk, Duitsland, Italië, Spanje. Daar hoor je op tv eigenlijk bijna geen, niet anders dan je eigen taal. En dat is een beperking. Ik denk dat het een enorm verlies is voor de verspreiding en rijkheid van talen en daarmee eigenlijk ook cultuur, want dat zie ik als direct verbonden. En vandaar dus dat ook ondertitelen, dat ik daar hoge mate van waardering voor voel. En dat ik zelf blij was toen ik toevallig tegen Amara opliep. Anyway, ik heb veel geleerd van wat ik voor Amara heb kunnen doen. En ik ben er nou, ga ik ermee door voor een eigen project. Nou, zeg maar in het belang van Europa. En ik denk dat Europa het continent is waar, zeg maar, ondertiteling nog een grote rol kan spelen. Ja, humanity, de mensheid, waar het eigenlijk uiteindelijk om gaat, is delen en elkaar begrijpen. En voor dat begrijpen wordt communicatie gebruikt. En die communicatie, als dat in verschillende talen is, dan heb je dus
vertaling nodig. Ondertiteling. Ik denk dat de uitwisseling van talen is in feite ook een uitwisseling van cultuur. Het is mijn overtuiging dat gewoon alles wat er bestaat op film eigenlijk ondertiteld zou moeten worden naar alle andere talen die er bestaan. Waarbij ik denk dat de prioriteit en het belang juist ligt bij die talen waarvan er nog weinig over is, zeg maar. Met de internationalisering en zeg maar na het globaliseren en na het kolonialisme. Ik denk dat juist de talen waar nog het minst van gesproken wordt, bekend is, dat die juist het meest naartoe vertaald moet worden en vandaan vertaald moet worden. Voor het behoud van die taal en de daarbij behorende cultuur en daarmee ook de culturodiversiteit op de wereld. Culturodiversiteit voor de globale menselijke maatschappij is net zo belangrijk als biodiversiteit voor de natuur en onze planeet. En ik denk dat de uitwisseling van talen en culturen dat die fundamenteel moet zijn. Zelf probeer ik daar dus werk van te maken in Europa, waar je natuurlijk een hoge concentratie hebt van verschillende talen en culturen bij elkaar. Wat volgens mij, heb ik al gezegd geloof ik, maar het sterke punt zou moeten zijn van Europa, terwijl alle krachten er naartoe schijnen te werken dat Europa één soort grote amorfe kaas wordt. En dat is de teleurgang van Europa, dus daar moet tegen gestreden worden. Maar in elk geval het kunnen uitwisselen, juist tussen de verschillende culturen en talen. Daar zijn vertalers en ondertitelaars een fundamenteel onderdeel van. Ik denk dat er veel meer aan gedaan moet worden dan er überhaupt op dit moment aan de hand is. En ik denk dat het bijdraagt, hetzij aan een beter Europa, hetzij aan een betere wereld. En zoals ik al zei, ik ben nog steeds dankbaar ervoor dat ik dit heb kunnen leren met Amara en ook kunnen gebruiken van de bestaande infrastructuur. Ik denk dat het al lang is geweest, dus bij deze. Hasta la vista.